Armoede is iets van gisteren, iets van vandaag en helaas ook van morgen. Alleen wat je nu ziet is dat er echt vele honderdduizenden gezinnen niet rond kunnen komen. En dagelijks stress hebben of ze het eind van de maand nog kunnen halen of ze hun kinderen nog kunnen geven wat nodig is. Ik word er verdrietig van, omdat het zoveel mensen zijn. En omdat ik eigenlijk ook weet, gewoon ook door contacten met andere instanties, dat dit het topje van de ijsberg is. Het punt van armoede is dat als mensen wat langer leven, dan weten ze ook dat je ziet dat in dat gezin is het niet goed gegaan. En in het volgende gezin gaat het weer niet goed. Het allerbelangrijkste is dat het kabinet eerst echt ook met een visie komt. Waar willen we staan over 10, 20 jaar? En het kabinet zou daar echt werk van moeten maken. En waarom doen ze dat onvoldoende? Ja, dat gaat ook over politiek. Dat gaat echt over politiek. En ik vind dat het kabinet veel meer over de eigen schaduw heen zou moeten stappen. En naar de toekomst zou moeten kijken, wat is er nodig voor de nieuwe generatie en ook voor mensen die nu in armoede leven. En ook dat je als kabinet wat minder gericht bent op de effecten op de hele korte termijn. En misschien ook wel het krantenbericht of het televisieoptreden. Maar dat je veel meer kijkt van oké, maar wat is er ook voor de dag van morgen nodig? Mijn analyse is dat als je kijkt naar wie er gaat over het armoedebeleid of wie gaat over het beleid aan zich en dus ook over de bestaanszekerheid van mensen, want dat is uiteindelijk wel een sociaal grondrecht. Mijn analyse is dat dat beleid vooral heel technisch wordt ingestoken. Dat dat beleid dus niet wordt ingestoken vanuit de gevoelswereld. En ik denk dat als we terug meer gevoel in beleid willen, dat we veel meer gebruik zullen moeten maken van ervaringskennis. En wat we nu doen is, we baseren ons op wetenschappelijke kennis. We hebben allemaal een masterdiploma. We baseren ons op beleidskennis. Dat wil zeggen, we kunnen notities schrijven waar we alleen zelf maar aan uit kunnen. En we baseren ons op professionele kennis en dat is steeds vaker op te vatten als politiek-bestuurlijke sensitiviteit. Dat zijn de 3 kennisbronnen. Die ervaringskennis als kennisbron, die hebben we nagenoeg niet in beeld. En wat je dan krijgt is dat je beleid maakt dat bol staat van de goede bedoelingen, dat technisch gezien eigenlijk perfect werkt, maar dat als je dan kijkt naar de armoedeterrorisme niet verder komt dan pleistersprakken. Concepten als zelfredzaam zijn, iedereen moet zelfredzaam zijn, terwijl we dat geen van allen zijn. Maar als ik problemen heb, kan ik ze outsourcen. Kom ik er niet uit met een moeilijke brief, dan is er ongetwijfeld een adviseur te vinden die voor mij wil invullen en die voor mij het wil overnemen. Nou, als je in armoede leeft, kan je dat niet. En dan is jouw outsourcingsmechanisme die is dan die overheid. En die overheid, het eerste wat die vraagt, hoe zelfredzaam bent u? Heel moeilijke brieven waar je niet aan uit kunt. En ik denk dat als we dat allemaal willen tackelen, dat we ander soort beleidsmedewerkers ook moeten toelaten. En dan kom je uit op wat ik dan noem spreidstandburgers. Daarmee bedoel ik, dat zijn mensen die zelf ooit in het systeem hebben knel gezeten. Dat kan zijn door heel veel problematische schulden, dat kan zijn door klem te zitten in de GGZ, dat kan zijn door zelf in armoede geleefd te hebben. Maar die wel op eigen houtje een mooie positie hebben verworven binnen bedrijfsleven, binnen de overheid. En dat zijn mensen die echt, de spreidstand, die kennen de beide werelden, die staan ook nog echt in die beide werelden, die voelen ook nog de pijn van hun vorige wereld. En die merken nu dat ze in een heel eenzijdige werkomgeving zijn terechtgekomen. En ik denk dat we echt dat organisatiekapitaal, want die mensen zijn er, die zitten vaak al in ministeries, dat organisatiekapitaal zullen we veel meer moeten benutten. En dan zullen we moeten zorgen dat die mensen de veiligheid voelen om naast die 3 kennisbronnen, wetenschap, beleid, professionele kennis, om naast die 3 kennisbronnen ook ervaringskennis in te zetten. Dat zou een spreidstandburger anders kunnen doen. Dan geef ik altijd het concrete voorbeeld van de zelfredzame daklozen. Wij hebben hier in Nederland jaren een term gehad. In sommige gemeenten wordt die term nog altijd gehanteerd. Ondertussen zijn we opgeschoven naar economische daklozen. Maar het blijft uiteindelijk hetzelfde. Het gaat over mensen zonder een huis. Het gaat over dakloze mensen. Maar we hebben de term zelfredzame daklozen. Wat wil zeggen dat als u dakloos bent, dat niet per definitie voldoende is om ondersteuning te krijgen voor dakloosheid.
Want als u nog zelfredzaam bent, als u zou bij wijze van spreken nog ergens in een caravan kunnen schrapen, of u zou bij wijze van spreken bij je ex-buurman systematisch op de grond kunnen schrapen, dan ben je in principe volgens de definitie niet dakloos genoeg om ondersteuning te krijgen voor dakloze mensen. Nou, dat wil dus zeggen dat er ooit, visueel ingebeeld, ooit een tafel is geweest bij wijze van spreken met 10 ambtenaren en die hebben daarover gebabbeld. En één daarvan heeft gezegd, ja, maar misschien om die toegang tot dakloze onderziening een beetje strakker te maken, moeten we die term zelfredzame daklozen gaan introduceren. Als daar ooit iemand had bijgezeten die ex-dakloos had geweest, die had ongetwijfeld gezegd, ja, mijn collega, ben je op je hoofd gevallen? Hoe kan je hebt geen huis. En dan ga je zeggen dat ik nog zelfredzaam ben, maar hoe kan dat nou? En dat is toch hetgeen dat volgens mij wat anders moet. Wat ik zei van de armoedeterrorisme. Ja, op een bepaald moment moet je toch iemand zeggen, maar jongens, maar dit is prijstersprache. Dit is niet de armoede oplossen, dit is een armoede oplossen. En die een armoede is het gevolg van de armoede. Als we daar niks aan doen, gaan mensen alleen maar meer door de benen zakken, meer door de hoeven zakken en wordt het probleem alleen maar groter. Als wij mensen willen helpen, dan tuurlijk meer geld helpt ongetwijfeld. Maar minder bureaucratie en minder onder druk zetten zal ook heel hard helpen. Als wij willen dat mensen zelf stappen zetten, ja, dan moeten we wel zorgen dat een bijstand geen wielkruim meer is. Want dat is nu wat het is. En ik spreek van een Vissekom-effect. We hebben goed bedoelde regelingen, die echt bedoeld zijn om mensen te doen groeien. Maar we hebben ze zo verschraald en zo streng opgezet, dat er sprake is van een Vissekom. Men zwemt erin rond en men groeit niet. En dat is niet ondanks die regelingen, dat is dankzij die regelingen. En dat systeem moeten we op de schop nemen. En dat kan bijvoorbeeld door na te denken over het afschaffen van de toeslagen of daar andere manieren in vinden om mensen toch datgene wat ze nodig hebben te bieden. En ik denk dat we nog veel verder moeten nadenken, hè? Dat we misschien op een bepaald moment moeten zeggen van oké, maar we kunnen wel armoedebeleid gaan doen, maar dan zijn we aan het focussen op mensen die in armoede leven. Wat we ook kunnen doen is zeggen, ja, maar we moeten focussen op mensen die in armoede leven en op die laag die erboven zit en die met heel veel onzekerheden te maken heeft en die systematisch die grip op het bestaan aan het verliezen is. En als jij dat riedeltje van een eigen verantwoordelijkheid en je wil mensen helpen om vooruit te komen en sociaal te mobiliseren, dan moet je zorgen dat die structurele oorzaken dat die weggenomen worden. En voor mij betekent dat vooral zorgen dat onze sociale grondrechten, wonen, onderwijs, bestaanszekerheid, arbeidsmarkt, dat die op orde zijn. En dat daar vooral naar de mensen gekeken wordt. Dat we niet gaan zeggen van oké, maar hoe proppen we de mensen nou in het systeem? Maar dat we gaan kijken van hoe kunnen we de systemen nou rond de mensen bouwen, zodanig dat iedereen op zijn eigen manier een waardig bestaan kan bekomen. Als ik kijk naar mensen in armoede en ik ga ervan uit dat ze domme keuzes maken en ik ga ervan uit dat ze ongezonde keuzes maken, kan ik voor die mensen dan het goede beleid maken? Als dat mijn aannames zijn en ik toets die aannames niet bij mezelf, ja, dan zit daar het structurele probleem. En ik denk dat we daar vooral iets aan moeten doen. En als ik dan kijk naar gemeenteland, als het gaat over armoede en schulden. Ik ben dan portefeuillehouder in het VNG-bestuur. Dus eigenlijk namens de Nederlandse gemeente praat ik met het kabinet over armoede, schulden, het meedoen van mensen via de participatiewet. Dan zie ik dat in mijn achterban, dus de wethouders uit de grote steden, kleinere gemeenten, of ze nou van VVD-huizen zijn, van GroenLinks, Partij van de Arbeid, CDA, D60 of wat dan ook, allemaal staan ze achter dit verhaal. Allemaal zeggen ze er zijn structurele oplossingen nodig. Allemaal zeggen ze het moet minder complex. Allemaal zeggen ze de bijstand is te laag. Dus je ziet in de volle breedte bij die wethouders die met een poot in de klei staan, dat ze echt wel zien wat er nodig is. Alleen in Den Haag vindt men dan dat net wat spannender, is het allemaal net wat politieker. En daar moeten we eigenlijk ook van vragen van joh, probeer nou ook die gezamenlijkheid te vinden. Probeer ook de handen ineen te slaan en toch met die oplossingen te komen. Of omarm in ieder geval de oplossingen die wij vanuit de gemeente aanbieden. Want wij hebben ook ideeën zat en die hebben we ook met het kabinet gedeeld. Eigenlijk een apolitieke aanpak. Want als het gaat over het bestrijden van armoede en bestaanszekerheid en het bevorderen van gelijke kansen van kinderen, dan is dat ook helemaal niet zo politiek. Want als je daarin investeert, dan is dat ook goed voor de, om maar even in VVD-termen te blijven, de BV Nederland. Dan is dat ook goed voor het ziekteverzuim van mensen. Dan is dat ook goed voor de kansen van kinderen, de potentie die je uit die kinderen haalt. Dan is dat ook goed voor de veiligheidscijfers. Mensen die in armoede leven, daar zien we ook relatief dat ze soms ook vatbaarder zijn voor criminele activiteiten. Dat ze geronseld worden door foute types. Het is zo belangrijk dat je in die basis van mensen investeert. En dat is eigenlijk helemaal niet politiek. Dat zou elke partij van links tot rechts moeten onderkennen. Optimisme is een groot woord,
Maar je kan niet ontkennen dat als je naar het debat kijkt en hoe het nu leeft, hoe bestaanszekerheid, bestaansonzekerheid, hoe je het ook noemt, hoe dat nu prominent op ons netvlies staat, nou dat was 3 jaar geleden gewoon niet het geval. Dat was totaal niet het geval. 5 jaar geleden moest ik mensen nog uitleggen dat armoede echt bestond in Nederland. Nou, dat ga ik de dag van vandaag niemand nog moeten uitleggen. Is dat optimisme? Dat zou ik niet zeggen, maar het moet ergens bij beginnen. En die bewustwording is volgens mij de eerste stap. Want dat gebeurt ook veel. Dat mensen toch op, nou, wat kortere of langere termijn hun leven weer op de rails krijgen. En dan zijn we ze hier, dan zien we ze niet meer. Het is natuurlijk triest dat mensen naar mij komen en die hier komen. Maar we hebben ook plezier en ook met de mensen zelf. En we maken grapjes. En, dus het geeft de mensen ook een goed gevoel.